Op een schaal van 1 op 10, hoe goed vond je dat het ging? Voor de eerste keer. Hallo mensen, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Shemaira. Vandaag ben ik hier met Mees van het YouTube-kanaal Mees. En wij gaan vandaag snowboarden bij Snowplanet. En ik heb er heel veel zin in, hopelijk jullie ook. En Mees, heb jij er mee zin in? Sowieso. Lekker met onze blauwe jas en zwarte broek. Zeker. Tweede keer snowboarden voor ons allebei, toch? Ja, tweede keer. Ja, tweede. Ik kan skiën, maar snowboarden niet, dus we gaan kijken hoe dat verloopt. Ja. Dus let's go. Binnen gewoon. Het is vandaag kistdag, dat betekent dat je skiles en snowboardles kan krijgen. En gewoon lekker kan skiën en snowboarden. Je kan er ook lekker lunchen. Wil je er ook een keer bij zijn, dat is met Pasen en in de meivakantie. Dat is super leuk om een keer te doen, dus doe dat zeker ook even. En nu gaan wij lekker snowboarden. Tot dan af, gewoon om rustig te beginnen, maar dat ging niet leuk. Hij is gewoon zo makkelijk veel beter meteen. Dat is oneerlijk. Als je balans houdt, dan is het wel makkelijk, maar heel apart. Mijn bord is nu stuk, want dit ding, wat eigenlijk hierin dus vast moest, zit dus, is nu eraf. Dus gaan we nu even een nieuw bord halen, waar meestal eerst graag van de hoge piste af. Van de helft dan een beetje. Ik ben benieuwd. Dat is moeilijk. Zo'n bocht wat ik zei. Zigzag is makkelijker. Oké, hier ga je niet meer zo hard. Wauw, dit is ook een manier. Maar ik ben wel sneller. Ja, ik ben sneller. Ja, klaar voor Jamairo? Ja. Oké, okay, let's go. Okay, let's get it. Ik ga gewoon achter jou aan, ja? Ja, ja. Nee, ik ga achter jou aan. Oh, ja, okay. Maar anders kan ik jou niet filmen, jongen. Ja, okay, dat is gelijk. Woe! Oh. Ja, maar die ging wel goed, lekker.
best wel vooruit gaan, vind ik. Ja, voor de tweede keer zeker. Ja, een paar afdalingen gedaan, denk ik 4 of 5 of zo. Steeds beter. En na het eten gaan wij skiën. Ik ben een skileraar en die gaat mij leren skiën. Ja, ik heb een Nederlands ski diploma gehaald ooit. Dus ik ga kijken of ik mij wel even de basis van skiën kan leren. Ja. We hebben het allebei geprobeerd en dan kijken waar die beter in is. Kan die ook kijken wat hij leuker vindt, hè? Die. Kijk. Hier kan je al makkelijker mee lopen, nu kan je naar voren lopen. Doe je dat? Vlij al mee. De makkelijkste manier naar beneden, zoals ik net al zei, pizza punt. Je weet hoe een pizza punt eruit ziet, toch? Dus wat belangrijk is, bij pizza punt, dat je druk gaat zetten op je been. Dus je gaat duwen. Als jij naar mij toe gaat draaien, ga ik jou helpen. Ja, zo. Draai. Ja, goed zo. Netjes. Eerste keer skiën, jongens. Ik vind het nog wel knap. Ja, gaan we nog een keer doen. Nu heb je iets meer snelheid. Omdat je meer hoog op de berg staat. Dus nu moet je meer remmen. Dus meer op de manier dat hoe ik sta. Alleen dan zo. En ik sta erbij, ja? Ik ben op de bangen. Oké, remmen. Ja, goed zo. Hou hoog. Meer remmen. Dan blijf je zo achter. En nu weer. En remmen. En weer meer naar voren. Kijk en remmen. Combineer je. Je harder. Kijk, dat heb ik ook. En ik rem. En ik ga weer rechts. En ik rem. Dus wat ga je doen? Deze been, je linkerbeen, gaat naar binnen. Daardoor ga je daarin. Ga je dus op duwen. Heel hard op duwen. Ja, ik ga het één keer voordoen. Dus je gaat in een pizzapunt naar beneden. En je gaat hierop duwen. Naar die kant toe leunen met je lichaam. En dan glij je hem zo uit. Pizzapunt een stukje naar beneden. Ja. Gaan. En duw op je linkerbeen. Ga door. Oké, het laatste stuk probeer bochtjes te maken. Volgende ronde, langere bochtjes maken. Want nu ging het net te kort, dus probeer helemaal uit te sturen. En dan weer te gaan, ja? Oké, kom. Hoe moet je dan remmen in die bochtjes? Waardoor rem je af? Doordat je de bocht helemaal uitstuurt. Totdat je eigenlijk weer naar boven aan het skiën bent. En dan zet je een nieuwe bocht in. Ga je weer een bochtje maken, zorg dat je weer een beetje naar boven gaat. Zet je weer een nieuwe bocht in. En zo ga je de hele tijd door. Oké, laatste stukje. Ga je nog sneller naar beneden. Hoe niet wat je net deed. Dan doe je gewoon bochtjes. Ja? Niet te lang op de bochtje. Te lang, maar niet te lang. Ja, en nu sturen. Andere kant op. Zo. En nu sturen. Andere kant op. Zo. En vuur. Zo. En laatste keer vuur en nu recht naar beneden. En probeer eens een keer te rennen. Let op. Ja. Ik ga jou volgen. Oh. En je gaat lekker remmen. Ja, eerste gedeelte, dit steile stuk. Ga je remmen. En daarna. Geen bochten of dat stukje? Ja, wel bochten. Okay. Wat je zelf wilt. En het einde mag je gewoon lekker gaan, ja? Ja. Oké, zeg maar als je er klaar voor bent. Ja.
Nou, als je geen bochten durft, ga je gewoon remmen. Ja, go. Oké, remmen, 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 remmen. Ja, meer remmen. Oh, dit gaat goed, Jumairo. Lekker. Dit is goed, dit is goed, dit is goed. Oké, laatste stukje zelf. Gewoon lekker korte bochtjes maken. Goed zo. Oké, en laatste bocht. Lekker, die ging goed. Op een schaal van 1 op 10, hoe goed vond je dat het ging? Voor de eerste keer niet. Ik vond het ook wel best goed gaan. We gingen wel lekker rustig, niet in één keer hard naar beneden. Sommige kinderen wel doen. Lekker. Wij hebben lekker geskiet en gesnowboard, dus dat is cool. Wat vond je leuker? Skiën. Ik wil je ook wel zien, want hij was er wel een stukje beter in. Ja. En hij heeft voor de eerste keer heeft het super goed gedaan. Moet jullie sowieso allemaal even een likeje voor achterlaten en sowieso abonneren op Je Mayra Polstra. Check ook zeker even mijn kanaal. Er staat een linkje hiervan in de beschrijving. Zeker even checken. Abonneer daar ook zeker op even. Zeker even op, ja. En ja, bedankt voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En tot de volgende keer. Later.